Jozap gasten! Gaat-ie. Hier komt een nieuw filmpje van Inazuma 11 2 Blizzard. Ik zit nou een hele moeilijke wedstrijd. Mijn club tegen Zeus. En hier de wedstrijd. Oh, andere vinger. En ik laat niet alles gelijk zien. Maar dat komt. Ik laat de moves alleen zien. Komt ie dan, mensen? Hier komt Molenfake. Oh nee. Oh nee. Kan ik dat nou weten? Zo dom. Scoren ze? Oh! Ik snap niet waarom ze scoren. Want hij kwam dik tegen de paal aan. Mag ik zo even kijken? Zo even zien waar het op staat. Het is bijna de tweede helft. Dan doet hij nou wel een move, hè? Zo. Maar dit filmpje duurt tot en met de tweede helft. Oh. En ik heb nog een trucje. Dat trucje gaat. Zo. Kijk, het trucje gaat zo. We moeten even op de goede.
Hier komt nog een move van mijn corner. En als je corner wil hebben, moet je per se Genesis verslaan naar de bus. En dan kom ik op. Hij kost 150 of 170. En hij zit bij de Fuel Forest. En als je daar ziet, dan zie je de 3 poppetjes. En bij die automan, maar dan naar links. Maar hier komt nou lichtingsprint. Dat was mooi. En de volgende keer weet ik nog niet welk filmpje ik ga maken. Maar ik ga erover nadenken. Oké, mensen.